lied gaan we over naar de volgende liedjes. Van eigen bodem hebben we twee nieuwe artiesten. En volgens mij zijn dat blijvertjes, mensen. Ik weet niet of jullie wel eens naar het Open Blues Festival zijn geweest in een of ander café hier in Den Dungen. Maar daar hebben ze hoge ogen gegooid. Ze zijn vorig jaar de winnaar geworden. En ik weet niet zeker of het jaar ervoor dat ook was. Maar in ieder geval gaan ze met... Oh, ze hebben al twee keer gewonnen. Dus... En ik weet dat ze op dit moment druk aan het repeteren zijn voor hun nieuwe act. Die dus met carnaval te zien is. Maar nu gaan ze voor u optreden. En ik vraag Huub en Twan, die zich op het podium noemen, niet te houden. Succes! Nou. Test 1, 2. Ja. Wil jij mijn microfoon? Doet je Nee, er zit al in. Er zit gewoon ja, ik heb deze in ieder geval. Ja, nou ik moet jou wel even corrigeren, want wij waren... Ja, Vos. Andere. 1, 2, 1. Hallo, hallo. Ja? Ze willen ons niet horen zingen, ja, denk ik. Denk. Ja, horen. Ja, oké. Ja? Ja. Ja, want corrigeren. Ja. Wij hebben vorig jaar helaas net niet gewonnen. Tenminste, helaas niet. Ik probeer die gedachte in ieder geval vast te houden dat het net niet was. Misschien zit er wel hij heel veel... Hij vond het wel heel erg, Karl. Hij vond het echt heel erg. Ja, want we hadden zo ons best gedaan. Ik doe het even opnieuw. Okay. Met het eerste liedje, Mijn Ideaal, hebben ze gewonnen. Zeker. Met het dat tweede klopt. Liedje, Roeien zijn de vissen, net niet. Net niet. Net niet. Maar dus dat scheelde bijna gewoon... niks. Het scheelde bekend niks. Maar ze gaan het dit jaar opnieuw proberen. Ja. En dat liedje... krijgen we pas bij carnaval te horen. Niet zo. Te houden, ga je gang. Dank u. Dan komt ie, mijn ideaal. Op de Duitse autobaan, heja heja ho, zag ik daar een meisje staan, heja heja ho. Zij vroeg waar moet jij naartoe, heja heja ho. In die Alpen sowieso, heja heja ho. Geloofde eerst mijn oren niet, dacht mijn god dit kan toch niet. Snel pakte ik haar bij de hand, zo daar aan de straatrand. Jij bent het mooiste, mijn ideaal. Jij bent geweldig, ja helemaal. Met jou die dagen in de sneeuw, dat wordt de schuiver van de eeuw. Jij bent de mooiste, mijn ideaal. Jij bent geweldig, het is niet normaal. Met jou alleen door berg en dal, die ik nooit meer vergeten zal. S'avonds in een kleine kroeg, heja heja ho. Ik van haar een kusje vroeg, heja heja ho. Zij was mij meteen de baas, heja heja ho. Zij de jager, ik de haas, heja heja ho. Ik kuste mij zacht op de mond, deze straf ik vier op stond. Je tegen was toch even weer, ik zei straf me nog een keer. Jij bent de mooiste, mijn ideaal. Jij bent geweldig, ja helemaal. Met jou die dagen in de sneeuw, dat wordt de schuiver van de eeuw. Jij bent de mooiste, mijn ideaal. Jij bent geweldig, het is niet normaal. Met jou alleen door berg en dal, die ik nooit meer vergeten zal. Kom op! La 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 la, allemaal zwaaien! La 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 la, la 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 la. Met jou die dagen in de sneeuw, dat wordt de schuiver van de eeuw. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. Met jou alleen door berg en dal, die ik nooit meer vergeten zal. Jij bent de mooiste, mijn ideaal. Jij bent geweldig.
ja helemaal. Met jou 3 dagen in de sneeuw, dat wordt de schuiven van de eeuw. Jij bent het mooiste, mijn ideaal. Jij bent geweldig, dat is niet normaal. Met jou alleen door berg en dal, die ik nooit meer vergeten zal. Nou, was dat terecht? Dat was het eerst, hè? Dat was het eerst. Nou, het tweede nummer, daar hebben we wel de hulp nodig. Ja, moet je even meedoen. Die was er veel mooier. Maar dan mogen jullie allemaal meedoen. Want we gaan roeien, we gaan zeilen en we gaan vissen. Nieuw beetje. Om een beetje inbeelding te krijgen van wat het allemaal inhoudt. Een heel klein beetje hoor. Ik wil wel even een paar dames even meedoen, hè. Doe even verdelen. Want het is heel makkelijk. Je kunt het ook vanuit je stoel. Ja, ik zal even uitleggen. Het refreintje is roeien. Je kunt er gewoon met twee handen achter geen pils in de hand. Maar dan wil ik het ook eerst zien. Even de zaal. Ja, wat is roeien? Roeien. Doe een zoeien zaal. Ja, ik zie hier iemand roeien. En dan krijgen we zeilen. Dat doen we met één hand gewoon. Zeilen, hand in de lucht. Dus één zeil. En vissen. Ja. Oh, zoals de vis zwemt. Dat doet zo'n vissen. Staat erg mooi. In een vijver. Nou, dames, als jullie even hier willen gaan staan en even ons willen begeleiden. En als iedereen meedoet, dan mag de muziek gaan starten. En anders ook. Ik kom hier staan, dan zien jullie het een beetje. Als een mens geboren wordt en weet, het leven is maar kort. Wees dan zeker voorbereid. Je wordt een jongen of een meid, kan nog niet roeien. Kom op, hè! Roeien, zeilen. Kan nog geen vissen vangen in de grote zee. Kan nog niet roeien, kan nog niet zeilen. Kan nog geen vissen vangen in de grote zee. Dat gaat heel goed, hè! En dan word je 17. Wil je meer van alles zien? Tref je dan een leuke meid? Ben je er samen voorbereid? Bereid te roeien, bereid te zeilen. Bereid om vis te vangen in de grote zee. Bereid te roeien, bereid te zeilen. Bereid om vis te vangen in de grote zee. Word je 30 jaar en oud? 7 kinderen en getrouwd? Dan pas denk je even na, hoe kom ik aan die kinderschap? Nou, dat komt door roeien, dat komt door zeilen, dat komt door vissen vangen in de grote zee. Dat komt door roeien, dat komt door zeilen, dat komt door vissen vangen in de grote zee. Ben je 60 jaar en oud? Rustig en al lang getrouwd. Geen leven meer in je harpoen. Kan bij de vrouwtjes niks meer doen. Kan niet meer roeien, kan niet meer zeilen. Kan ook geen vis meer vangen in de grote zee. Kan niet meer roeien, kan niet meer zeilen. Kan ook geen vis meer vangen in de grote zee. En als je 80 jaar wordt, ja, denk, wat was het leven kort? Dan sta je voor de hemelpoort en vraag je Petrus hoe het hoort. Kan ik hier roeien? Kan ik hier zeilen? Kan ik hier vissen vangen in de grote zee? Kan ik hier roeien? Kan ik hier zeilen? Kan ik hier vissen vangen in de grote zee? Kan ik hier roeien? Kan ik hier zeilen? Kan ik hier vissen vangen in de grote zee? Kan ik hier roeien? Kan ik hier zeilen? Kan ik hier vissen vangen in de grote zee? Door elkaar, kom op! La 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 la. Maar dit had ook moeten winnen, vond ik.
Maar ja, de jury was er niet voor. Er kan zijn komende carnaval, jongens. Geweldig. En een assistentie, hè? Spontane actie.